Alle dossiers die worden nu behandeld op de provinciale diensten en stromen nu door naar onze centrale dienst, die ervoor zorgt dat al die richtlijnen op een uniforme manier worden toegepast. En op die manier zijn er meer garanties voor die duidelijkheid en voor een uniforme toepassing van die regelgeving. En dan, ik heb het al een paar keer vernoemd, we moesten iets doen aan stikstof. En was wel grappig, Stefan heeft daar pas de pragmatische aanpak stikstof gezegd in plaats van programmatisch. Maar het is wel een hele gepaste verspreking eigenlijk. Waarom hebben we dan nu nodig, die programmatische aanpak stikstof? Hier een kaartje van Vlaanderen en dan zeg je, ah ja bon, dat ziet er misschien niet zo slecht uit, het grootste deel van Vlaanderen is groen. En hier in West-Vlaanderen hebben we misschien toch wel een probleem. In het hartje van West-Vlaanderen en een stuk Oost-Vlaanderen is er toch wel een grote emissie, net als in de Kempen trouwens. Maar helaas, dat groen is een beetje gezichtsbedrog. Eigenlijk blijkt dat overal in Vlaanderen de hoeveelheid stikstof die eigenlijk uit de lucht komt gevallen, want ik gebruik altijd maar gemakshalve zijn dat zo gewoon die term stikstofdepositie. Wat bedoelen we daarmee? Dat is eigenlijk de stikstof die uit de lucht komt gevallen via neerslag of via stof. En dat blijkt te veel te zijn in Vlaanderen. We mogen beheren wat we willen, toch is het onmogelijk om een goede kwaliteit te bereiken, om een gunstige staat van instandhouding te gaan bereiken, omdat die stikstof onze habitats te veel aanreikt. En dat is natuurlijk een ecologisch probleem, dat is een inhoudelijk probleem. Ja, kijk, we bereiken dat doel niet. En we moeten ook harder gaan beheren ervoor, want al die productiviteit, dat betekent dat we intensiever moeten gaan beheren. Maar daar is ook een juridisch gevolg aan. En dat zal misschien meer mensen wakker schudden. Eigenlijk is het zo dat de Europese richtlijn zegt, kijk, een activiteit die een impact heeft, ik heb het al gezegd bij die passende beoordeling, die kan niet vergund worden. Dus dat betekent, als we al te hoog zitten nu, elke nieuwe activiteit of elke bijkomende activiteit die stikstof de lucht inblaast, die kan eigenlijk niet. Wat dat betekent dat we zoiets niet meer zouden kunnen vergunnen. En dat is geen fantasie, dat is een reëel risico. In Nederland is er een vergunningenstop omwille van die stikstofdeposities. En dat wilde iedereen eigenlijk voorkomen. Niemand was vragende partij om een vergunningenstop te laten in gang vinden.